Een zesde deel van Zuid-Holland is water. En onze provincie is daarmee een van de meest waterrijke provincies van Nederland. En dan hebben we ook nog de Noordzee als buurman. Water is onze beste vriend, maar het kan ook zomaar onze grootste vijand worden. Wat wij met water doen en wat water met ons doet, zie je in Johan gaat nat. Met in deze aflevering: dit water is zo zout dat koeien het niet drinken. Koeien zoeken altijd plekken op waar het zoet is. En dit soort plekken vermijden ze, dat is veel te zout. Joh. Kwekers komen in de problemen als het water te zout is. Nou ja, het bleef zo lang droog, dus het werd echt nijpend. En er moet veel gebeuren om Zuid-Holland ook in de toekomst van zoet water te voorzien. Zo, moet je kijken jongen, wat een kracht ook dan in één keer. We hoeven de kraan thuis maar aan te zetten en er komt schoon, helder en veilig drinkwater uit. Dat vinden we heel vanzelfsprekend, maar er komt nog heel wat bij kijken om van rivierwater kraanwater te maken. De controles op ons drinkwater zijn erg streng. Strenger zelfs dan op een fles mineraalwater die we in de supermarkt kopen. Ik heb een afspraak bij drinkwaterbedrijf Evides, waar Paul van Versendaal ons laat zien hoe ze daar van water uit de Maas kraanwater maken. Oh, hier maken jullie kraanwater van? Ja, hier maken we kraanwater van. Want dit is dan het rivierwater wat hier binnenkomt. Jullie maken van rivierwater kraanwater? We maken inderdaad van rivierwater kraanwater. Alleen dit is niet het rivierwater wat je hier ziet. Het rivierwater nemen we namelijk in de Biesbos. In de Biesbos hebben we 3 spaarbekkers liggen die speciaal voor ons zijn gegraven. Ja? En daar heeft het een langere verblijftijd en daardoor zinkt slip. Vanuit de Biesbos komen dus met hele grote leidingen, 1,80 meter groot, komt het water hier binnen. En dat zie je hierachter eigenlijk heel mooi gebeuren. Maar is dit dan al drinkbaar? Nee, absoluut niet. Oh. Ik kan het wel even laten zien. Ja. Kijk. Dit is dus het water wat je hieronder ziet. Ja. En dit is wat het moet worden. Nou, ik zie niet heel veel verschil. Ja, dit is ietsje groener lijkt het wel. Heel licht. Groener. Als je heel goed kijkt in het licht zie je nog zwevende stof. Maar er zitten wat dingetjes in. Ja, er zitten wel kleine dingetjes in. En het allerbelangrijkste misschien wel, dit water bevat nog bacteriën en virussen. En dit water niet. En als je dit drinkt? Dan heb je kans dat je ziek wordt. Ja. Oh ja. Oh, dus eigenlijk okay. Is het gewoon... Ja, slootwater. Net iets beter dan slootwater. Oké, maar dit gaan we ervan maken vandaag. Ja, klopt. Mooi hè? Bij de kunst. Ja, zeker. Mooi man. Oh, hier is de... Dit is de allereerste zuiveringsstap. De microzeef. Deze... Een soort wastrommels. Ja, daar lijkt het een beetje op. Hè? Er zitten allemaal zeefpanelen in. En die zeefpanelen die zorgen ervoor dat de zwevende stofjes die nog achtergebleven zijn, die we net in de fles zagen, oh, ja. Dat die hier achterblijven. Ik heb hier zo'n mooi zeefpaneel staan. We zitten met draad bespannen. Je kan er zwaaien. Heel klein, zeg. Heel fijn. Dat is 35 micrometer. Dat is echt heel klein. En daar stroomt het water doorheen. En het vuil blijft erachter. En het schone water komt aan de andere kant weer eruit. En heb je eigenlijk het meest grove daaruit gehaald? Ja. We zijn hier bij de tweede zuiveringsstap aangekomen. En hier hebben we een stofje toegevoegd, ijzerchloride noemen we die. Ijzerchloride? Ja, dat klopt. Het werkt een beetje als een magneet. Die haalt al het vuil wat door de microzeef heen is gekomen, dus kleiner dan 35 micrometer. Ja. Dat klonteren we samen. Kun je bijna niet zien eigenlijk, hè? Zo klein. Pas als het samen geklonterd is, kan je het zien. Ik heb hier een fles. Oh, ik heb net een monster genomen. En we hebben net gezien, bij de microzeven was het vrij helder. En nu heb ik het stofje toegevoegd. En nu zie je dat het... dit is echt heel grappig, want toen wij het water uit als het net uit de Biesbos komt, weet je wel, waar we begonnen, toen zei ik nog vanuit, het lijkt bijna kraanwater zo schoon. En moet je zien, we zijn nu 2 stappen verder in het proces. Ja. En dan krijg je dit. En dan krijg je het lijkt het of dat het extra vies is geworden. Ja. We voegen echt een stofje toe om het daarna schoner eruit te kunnen krijgen. Wat grappig. Ja, je ziet hier ook heel duidelijk, die hele kleine klontjes zijn het, hè? Ja. En wat gebeurt er dan in deze grote bakken? Want daar komt dus al dat vuil in. Ja. En daar hebben we dus 80 filters. En al dat vuil stapelt zijn eigen tegen elkaar op. Ja, door die aantrekkingskracht. Dus een grote deken van vlokjes. Ja. En die halen we eruit. En het schone water gaat naar de volgende processtap. En vervolgens komt hier al het water bij elkaar en wordt gedesinfecteerd door UV-licht. Zo is dat een buizenman. Ja, mooi hè? Heel groot. Ja. Hier, kijk dan. En hier hebben we een heel mooie demo staan van wat er in het echt in zit. Zo ziet zo'n buizer van binnen uit? Zo ziet zo'n buizer van binnen uit, ja. Er zitten UV-lampen in en die UV-lampen die doden de bacteriën.
Maar het is net een zonnebank, Paul. Ja, nou, in werkelijkheid is het wit, licht eigenlijk wit. Maar dan zou je er zo niet voor kunnen staan, want dan verbrand je uit. Is toch gevaarlijk? Ja. Is toch gevaarlijk, ja. Dus het is voor de demo-model is je blauw gemaakt. En waarom zitten deze gaatjes erin dan? Dan kunnen we het water erin stoppen. Nee, dat is een grapje. Wat is dit dan? Dit is voor de koeling. Het is gewoon puur een demo-model. Ah, oké. Okay. Oh joh, maar UV-licht doodt bacteriën dus. Ja. Hier zijn we dus bij de allerlaatste stap in ons proces. Ja. Dus, actief koolfilters. Koolfilters? Ja, koolfilters, ja. En dat is dit? Dat zit hierin. Ja, hierin zit actief kool. Ik heb hier een mooi potje waar dat in zit. Maar wat, dit is steenkool ofzo? Steenkool, ja, klopt. Maar daar worden je handen natuurlijk heel zwart van. Ja, worden handen zwart van. Maar daar gaat het water doorheen? Ja, je zakt het water van boven naar beneden doorheen. En wat doet dit dan? Dit houdt haalt geur en smaakstof uit het water. Maar dan is het klaar, dan gaat door deze buizen. Ja. Dit is dus klaar. Dit water is schoon. Om wat hierin zit is echt, dan is het af. Ja, dus water wat tante Arnie kan drinken. Dan kan het naar tante Arnie. Dan kan ze thuis de kraan openzetten. En dan. Ja, klopt. Mooi man. Ja. Maar is dit een dingetje of niet? Ja, is dit hier kunnen we monster uit drinken. Ach, je hebt zelfs een glas neer. Ja. Oh, serieus? Kan... Ja, dat kan hoor. Doe prima. Ach ja. Oh, wat leuk. Heerlijk helder kraanwater. Ja, prima. Kraanwater, hè? Ja, je proeft niks, je ruikt niks. Water. Water. De beschikbaarheid van voldoende zoet water lijkt in een land als Nederland vanzelfsprekend. En toch zijn er in onze provincie gebieden waar het oppervlaktewater zout is. En dan heb ik het niet over de Noordzee, maar over dieper gelegen polders, zoals bijvoorbeeld rond Reewijk en Boskoop. Perry de Lauw van Onafhankelijk Onderzoeks- en Kennisinstituut Deltares weet hoe dat komt. Mooie plek. Ja, zeker. Ja, hè? Driepolderpunt. Driepolderpunt? Ja. Dat is de Middelburgpolder, de Tempelpolder en de Reewijkse polder. Reewijkse polder ligt een stuk hoger. Ze ligt nog steeds onder zeeniveau, 2,5 meter. Waar wij nu staan is al 2,5 meter onder zeeniveau. Dat is al 2,5 meter onder zeeniveau. En daar, kun je nagaan wat daar... Daar duiken we nog een stuk naar beneden. Ja. En dan zitten we zo'n 5 meter onder zeeniveau. Ja. Hey, is het water nou echt zo zout in Zuid-Holland? Het is op bepaalde plekken is het, behoorlijk zout. Ja. En dat komt eigenlijk door de zee die hier 5000 jaar geleden was. Die hier nog steeds onder de grond ligt. Ja. Van zoveel jaar geleden. Maar hoe komt dat zoute water dan omhoog? Ja, dat komt eigenlijk door het hoogteverschil. Hè. Deze polder die ligt echt 2,5 meter lager dan deze polder. Deze veenpolder, daar houden ze het water hoog om bodemdaling tegen te gaan. Hè, want dat veen dat klinkt in. En door die hoge waterstand krijg je een soort van extra druk die het zoute water daar beneden omhoog duwt. Oh, dus dit zoete water gaat zo diep de bodem in en die duwt dat zoute water daar omhoog? Klopt. Niet alleen de diepe polders hebben er last van, maar ook de hoger gelegen gebieden. Omdat het zoute water wordt op de boezem uitgeslagen. En, dat wordt weer weggepompt naar de boezem? Ja, naar de boezem. Om die polder droog te houden? Precies. Dus dat oppervlaktewater wordt ook zouter. Maar Perry... Hoe zout is zout? Hoe zout is zout? Ja, nou ja, zeewater is heel erg zout. Ja? En het water wat hier omhoog komt is geen zeewater. Dat is al een beetje gemengd met zoet. Oh ja, maar we kunnen eens gaan meten. Ja, want je hebt allemaal spullen meegenomen, hè? Ja, klopt. Wat heb je allemaal bij je? Nou, een zoutmeter. Daarmee kunnen we eens kijken hoe zout het is. Oh, en, okay. En dan het verschil tussen hier, boven en dan 5 meter lager? Ja, dit is allemaal regenwater. Wat de laatste tijd is gevallen, is natuurlijk niet zo heel veel gevallen. Maar als we hem hier in gooien, nou, dan zie je een getal 600 microsiemens per centimeter. En dat is inderdaad heel erg zoet. Ja, het zegt mij geen reet, maar ik geloof je. Het is zoet. Het is zoet. Het is zoet. Oké, en wanneer is het zoet dan? Waar moet het dan tussen zitten? Rond de 1500 begint het brak te worden. Oh, oké. Okay. Ja. En brak is zoet, zout? Ja. In vergelijking met zeewater heeft hij van 54.000. 54.000? Ja. Oh, dan is dit wel heel zoet. Dit is wel heel erg zoet. Ja, ja. Klopt. En brak begint dan bij 1500, hè? Begint ongeveer bij 1500. Dus, ja. En dat zouden we dan daar aantreffen? Ja, dat denk ik wel. Nou, hier ook maar eens meten. Ja. Kijken wat het verschil is. Nou, ik ben benieuwd. Oeh, Perry, voorzichtig. Perry! Ja, dit gaat heel snel. Ik ben Perry kwijt.
3,4 en het is millisiemens, dus we moeten het maal 1000 doen. Dus we zitten hier met 3400. Dus dat is een stuk zouter dan daarboven. Ja, want je zei bij 1500 wordt het al brak. Wordt het al brak. En dit is dan twee keer zoveel nog. Ja, dit is twee keer zoveel. En dit is zelfs zo brak dat de koeien het, die drinken dit niet meer. Nee joh, want je zat langs een slootkant staan en dan lekker. Ja. Maar dat zout dus al voor koeien om te drinken. Ja, koeien zoeken altijd plekken op waar het zoet is. En dit soort plekken vermijden, dus dat is veel te zout. Joh. Ja. En dit water is dan ook nog eens gemengd met regenwater. Dus het grondwater wat hier omhoog komt. Dat het zoute water? Het zoute water is nog zouter dan wat we hier gemeten hebben. Dus hier in de grond is het nog zouter dan in de sloot? Ja, en dat kan ik laten zien met deze prikstok. Want die werkt hetzelfde als die andere. Alleen kan je hier dus de grond in prikken en op verschillende dieptes het zoutgehalte meten. Dan moet ik eventjes flink naar beneden. In het begin gaat die. Oh, Perry toch! Zo. Nou, zitten we op bijna 2 meter diepte. Ja, ik mag hopen dat die nou goed zit ook. En dan hebben we dus waardes van boven de 8000. Dus zo zout is het water hier, dus het grondwater. 2,5 keer zoveel als het oppervlaktewater. Staat er niet weer stil, hè? Als je normaal zo'n slootje ziet met een paar koeien, denk je, nou prima, is gewoon zoet waterslootje. Maar het is gewoon zout. Zo zout is Zuid-Holland dus op sommige plekken. Op sommige plekken, ja. De uitslagen van deze metingen worden doorgegeven aan het waterschap. Zij kunnen het waterpeil zo beïnvloeden dat het water in de polder niet te zout is als het naar de boezem wordt gepompt. Maar niet alleen het zout in de bodem is een probleem. Ook de droogte van de afgelopen zomer zorgde ervoor dat het westen van Nederland aan het verzilten was. Maar hoe komt dat dan? Door de klimaatverandering komen vaker perioden voor waarin het niet of nauwelijks regent. Als zo'n droge periode lang duurt, leidt dat tot problemen, zoals afgelopen zomer. En dat merken we dan vooral in Zuid-Holland. Als er onvoldoende water is, kan dat slecht zijn voor de dijken en funderingen. Dan moet er extra water worden aangevoerd. Dat water mag echter niet zout zijn, want zout water is niet goed voor de akkerbouw, de veeteelt, de pollen- en bomenteelt in Zuid-Holland, maar ook niet voor de kwetsbare planten en dieren in de natuur. Een groot deel van het zoete water voor Zuid-Holland wordt aangevoerd door het boezemgemaal in Gouda. Dit water komt uit de Hollandse IJssel die via de nieuwe waterweg in open verbinding staat met de zee. Tijdens extreme droogte neemt de aanvoer van zoet water via de grote rivieren flink af. En tegelijkertijd komt het zoute water uit de zee verder de rivieren op door de stijgende zeespiegel. Het zoute zeewater bereikt dan zelfs het gemaal in Gouda. En dit kan schadelijk zijn voor tuinders. Kweker Ronald van Eijk legt uit wat de gevolgen kunnen zijn. Je hebt een mooi bedrijf, Ronald. Ja, vinden wij ook. Daar zijn we trots op. Dat is toch mooi als je dit zo ziet? Ja, zeker weten. Elke dag in de bloemen? Ja. Wat zijn dit voor planten? Skimmia's. Skimmia's. Ja. En dit is ook wel een beetje het jaargetijde waarin dat bloeit of gaat dat het hele jaar door? Nee, meest gaan ze beginnen. Augustus komt de bloem erin en dan zijn ze eerst nog heel klein. In september dan zijn ze wat groter en begint een beetje kleur op te kopen. En dan beginnen we met verkoop. Maar ik neem aan dat dit planten zijn die ook niet echt heel goed tegen zout water kunnen, toch? Nee, als ze ergens een hekel aan hebben is dan zout water. Ja. Ja. En dan de afgelopen zomer? Was spannend. Zo lang, zo droog? Ja, heel spannend. 9 weken geen regen? Ja. Ja. Wat betekent dat voor jou? Op zich hebben wij het goed op de rit. Wij hebben een groot waterbezin met genoeg voorraad. Maar ja, het bleef zo lang droog, dus... Het werd echt nijpend. We hebben een paar keer uit de sloot vandaan moeten bijvullen. Dat was inmiddels al heel zout geworden. Maar wat gebeurt er dan met deze planten als het water te zout is wat ze krijgen? Want wij horen natuurlijk steeds in het nieuws ook van ja, het is niet goed voor de planten. Maar wat gebeurt er met zo'n plant? Deze planten die hebben een heel gevoelig wortelgestel. Ja? Die kunnen slecht tegen zouten, zeg maar. En als er te veel zouten komen, dan gaat de wortel sterven. En dus gaat die hele plant kapot? Ja, ja, ja. Ja. Kun je eens wat laten zien dan? Heb je een voorbeeld van wat het verschil is tussen zoet en ja, zout? Ja, dat heb ik wel. Oh, je kan er gewoon eentje uittrekken, dat maakt niet uit welke. Nou, kijk. Zo hoort het te zijn. Ja. Zo wit. Zeg maar. Ja. Dat is het teken dat het gewoon super gezond is. Dan zal ik even eentje pakken die zeg maar niet goed is. Kijk, je kunt het verschil wel zien aan de bloem. Ja, het plantje doet ook al minder van jou. Ja, ja, ja. Kijk, dan kun je wel zien. Kijk, de wortel. Oh ja. Die wordt helemaal bruin. Hier? En dat gebeurt er dus als ze te zout water krijgen? Ja, als ze te veel te zout water krijgen. Maar dat betekent dus dat jouw hele oogst, heet dat oogst ook in jouw geval, dat gewoon... Ja, als jij niet goed genoeg erop voorbereid bent, dan kan dat hele grote consequenties hebben.
En om dat te voorkomen zorgen de waterschappen ervoor dat het te zoute water vanuit de Hollandse IJssel niet wordt ingelaten bij Gouda. Als er onvoldoende zoet water beschikbaar is om in te laten bij het gemaal in Gouda, wordt extra zoet water aangevoerd via het Amsterdam-Rijnkanaal en de Lek, waarna het via sloten, kanalen en rivieren verder naar Zuid-Holland wordt gevoerd. Deze aanvoerroute heet de KWA, de klimaatbestendige wateraanvoer Midden-Nederland. Door de klimaatverandering en de toegenomen vraag naar water moet er in de toekomst via deze routes meer dan 2 keer zoveel water worden aangevoerd dan op dit moment mogelijk is. Het meest haalbaar is om dit via de bestaande sloten, kanalen, gemalen en stuwen te doen. Maar dat vraagt dan wel om de nodige aanpassingen. En Bernard de Jong van Hoogheemraadschap Stichtse Rijnlanden vertelt ons wat er moet gebeuren. Mooi gebied dit. Ja, schitterend hè. En we staan nu op de grens van Utrecht en Zuid-Holland. Klopt. Ja. En waarom staan we hier? Nou, dit is het gebied, de Lopikerwaard, waar met name in tijden van droogte zoet water wordt doorgevoerd voor Zuid-Holland. Ja, want wij denken dat we dat zelf hebben, maar dat komt uiteindelijk allemaal vanuit Utrecht. Ja, Zuid-Holland heeft echt een zoetwaterprobleem als het heel erg droog is. Uh-huh. En al vele tientallen jaren is nu een afspraak tussen de waterschappen in dit gebied, hè, wij zijn Stichtse Rijnlanden, yeah, en de andere waterschappen in Zuid-Holland, dat als het zo droog is, dan gaan wij een systeem in werking stellen, dat heet de KWA. Klimaatbestendige wateraanvoer? De klimaatbestendige wateraanvoer om dat zoete water via verschillende kanalen en rivieren naar Zuid-Holland te brengen. Dus jullie zorgen er eigenlijk voor dat wij in Zuid-Holland voldoende zoet water hebben? Dat klopt. Ja. Dat is helemaal waar. Ja. Wij zijn echt dienstbaar aan Zuid-Holland hier. Wat zijn jullie toch mooie mensen. Ja. Maar nu staan we hier bij een stuw heet dit dan? Dit is een stuw, ja, klopt. En wat doet dat? Want ik zie gewoon waterstromen, dus het water stroomt nu Zuid-Holland in. Ja. We hebben natuurlijk niveauverschil nodig om water van de ene kant naar de andere kant te brengen. Ja. En ja, deze polder is gewoon een pannenkoek, hè? Zo plat als een pannenkoek. Ja. Dus we hebben hier deze stuw, die is nodig om het niveauverschil te markeren, hè, in dit gebied. Oh, je creëert eigenlijk gewoon hoogteverschil? Ja, je creëert hoogteverschil door een dammetje te zetten en te zorgen dat het water aan die kant wat hoger is dan aan die kant. Laten we even naar de stuw toe lopen, dan zal onze medewerker André laten zien wat wij doen als de KWA moet worden ingezet en er meer water van de ene naar de andere kant moet. Oké. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoi, Johan. Hoi, André van Beek. Hoi, jij bent ook van Stichtse Rijnlanden. Ik ben ook van de Stichtse Rijnlanden. Oké, ik had het met Bernard net over deze stuw en dat het water vanuit de Lek zo richting de Hollandse IJssel en onze provincie Zuid-Holland gaat. Ja. Jullie kunnen die watertoevoer ook beïnvloeden, hè? Meer of minder? Ja, wij kunnen beïnvloeden, ja. Want ik zie hem gewoon stromen. Want het gaat hier gewoon, dus hij doet het al. Ja, hij doet het al, ja. Ja. Ja, dit is water wat wij nu over hebben, dat we nodig hebben voor ons eigen gebied. Ja. Dat water hebben we zelf nodig in het gebied hier en hierachter. Ja, bij Utrecht. Nee, ja, bij Utrecht. Ja, dat hebben jullie nodig. Maar dit is over. Ja, dit is over. En dat mogen wij dan hebben. Ja, dat mogen jullie hebben. Echt? Ja, aardig. Ja. En dat stroomt dan dus gewoon door. Maar je kunt dat ook, hoe beïnvloed je dat dan? Nou, het is zo, als wij de KWA gaan merken. Ja, dat is die wateraanvoer, ja? Wateraanvoer. Nou, deze stuw houdt het in principe op een bepaalde hoogte. Ja. En hoe meer water we in gaan laten, die stuw wil wat water. Het water moet weg, dus het water gaat de stuw automatisch zakken hier. Oh, die gaat zakken? Ja. Oh, kun je hem even laten zakken? Ja, want kunnen we het even laten zien ook. Ik kan hem ook laten zakken. Dus hoe meer water we inlaten, des te verder gaat die klep zakken. En des te meer water voeren we door naar Zuid-Holland. En die sloot die hier loopt, die kan dat nu allemaal verwerken? Ja, deze sloot is nu ingericht op voldoende doorstroom. Maar waar, op die stuw waar we nu staan, je ziet nu 2 gaten. Ja. Als nou straks de KWA vergroot wordt, dat er meer water door moet, dan komt er hier eentje bij. Hè? Worden er 3 van dit soort dingen. Dus eigenlijk vanwege de droogte heeft Zuid-Holland in de toekomst meer zoet water nodig. Klopt. En daarom gaan jullie dit verbreden, zodat er nog veel meer in kortere tijd onze kant op kan komen. Die 7 kub die we nu leveren, die moet naar 15. En dat betekent dus dat het hele 7 systeem kub per seconde bij Bodegraven en Gouda. Zoveel per seconde? Per seconde. En dat moeten wij gaan brengen in een paar jaar naar 15 kub per seconde. En dan moeten maar we Bernard, dus gewoon dat is meer dan het dubbele. Dat is het dubbele, klopt. En dat vraagt dus heel veel ingreep in ons systeem. Hè. Het verdiepen, de Hollandse IJssel bijvoorbeeld, wordt helemaal uitgebaggerd. En dit soort kunstwerk, wij noemen dit een kunstwerk, hè. Dat is wel een mooi woord eigenlijk. Tuurlijk. Mooi kunstwerk, die moeten vergroot en verbreed worden. Maar moet je kijken hoe hard het nu gaat, joh.
Het staat bijna gelijk. Net ging het nog over zo'n lullig randje. Ja. Zo, moet je kijken jongen, wat een kracht ook dan in één keer. Ja. Eigenlijk denk ik al, als ik dit dan zo zie gaan, dan gaat hard. Ja. Er gaat veel water onze kant op. Ja. Maar dit is dus eigenlijk helemaal niet veel. Als je het over droogte hebt in Zuid-Holland, gaat het over zo extreem veel water per seconde, dat er dus nog een stuw bij moet. En dat die gemalen nog harder... En dit moet dan verbreed worden en alle om dat water er maar doorheen te krijgen. Ja. Zo. De maatregelen die de komende jaren getroffen worden om Zuid-Holland van voldoende zoet water te kunnen voorzien, zijn ingrijpend. Niet alleen de stuwen, maar heel veel sloten, rivieren en kanalen moeten worden verdiept en verbreed. En duikers, zoals je hier ziet, worden bijvoorbeeld omgebouwd tot bruggen omdat ze 3 keer zo breed moeten worden. En dat allemaal om de enorme extra hoeveelheid zoet water aan te kunnen. Hé, ik zei net dat de Lopikerwaard één grote platte pannenkoek was, hè? En dat lastig is om het water doorheen te krijgen. Heb je nog wat voor je meegebracht? Pannenkoeken gebakken, Bernard. Ja. Kijk, als we, dit is het gebied hier waar we zijn. Hè? Hier is Zuid-Holland. Ja. Hier is het Amsterdam-Rijnkanaal. Dus als we even tekenen zo, dan is hier, hier is het Amsterdam-Rijnkanaal. Je hebt het voorbereid, ook geweldig. Ja, kijk, en dan hebben we hier, dit is de Lek. Hè? Ja. En natuurlijk, een belangrijke, de Hollandse IJssel. Maar dit stroomt niet. Zal ik even wat hoogteverschil creëren? Oh, dan? Dat is wel aardig, ja. Dan gaat het tenminste stromen, ja. Bernard. Wat vind je zelf? Ja. Zo. Zullen we dan maar eentje... Maar goed idee dit voor jou, man. Ja. Kom op, dankjewel. Alsjeblieft. En neem er zelf ook een. Ja, zal ik hem nog even tekenen? Ja. Het zoete water komt goed binnen bij ons. Ja, ja, heerlijk. Absoluut. Ja. Heerlijk. Volgende week in Johan gaat nat. Al deze containers vol met bier gaan over het water naar de Rotterdamse haven. Die moeten eerst naar de brouwerij toe en die moeten daarna weer terug. Dus 90.000 vrachtwagen ritten per jaar halen we van de A4 af. En transport over water wordt steeds slimmer. Net als auto's tegenwoordig een parkeerhulp hebben. Ja, die kunnen tegenwoordig zelf inparkeren natuurlijk. Ja, ja. Gaan we dat met schepen ook die kant op. Tot volgende week.